Maar jongens, wie is het ermet? Goed man, goed. Ja? Goed. Ja, zeker. Ik wil van de gelegenheid heel even gebruik maken om Dicht te feliciteren. Dank u wel. Maar, ja, dat was gisteren. Dat was gisteren. Maar we zitten nu op 17 oktober. Waar zit hij nu? Op 17 oktober. Dus... M&M. Is 8-jarig. No way. Daarvoor heb ik mijn mam gevraagd. M&M's. Mijn mam gevraagd voor spaghetti te maken. Mom spaghetti. Zo, nou. En wat spontane momenten. Zeiden ze, We doen het echt al 51 hoor. Ja. Zo spontaan is dit. Is dat toch snel gebeurd? Nee. Oké. Nee, dit Maar is even ook de verjaardag van mijn lieve mama. aka rotstoer. M&M dag. M&M. Oh ja. Mama, van harte gefeliciteerd.